Buenas tardes. Vandaag is maart de 17e, 2021. Schrecklich schöne dag hier bij Strukland. En we zijn hier op een weg wat hier uitgaat. Dat je een kussie Wiriachi. En waar je hier lang jou een week nog voor doen, dan kom je bij het kussie Wiriachi. En daar wordt ik aan mijn Mexicanen zeer je een houden of voor het vlees pakken. Schmeckt zeer schijn. En immer gaan. Van der wel wat merken van Heinafleisch. Einer hat gefragt, Heinafleisch immer geholt und einer weiß nicht, was er merken soll. Und da sind auch verschiedenste Rezepten, wo er kann brücken. Und viele von Ihnen ist es bekannt. So, dat daar maar bloß checken das Video, wer dat wel. Bei immer haben ich euch wissen, was wir merken. Das nennt sich Chicken Alfredo. Pollo Alfredo. Don Alfredo. Hier sieht noch ein bisschen schön. Bei immer haben ich euch wissen, was wir das merken. Und ik hoop niet smaakt dat schijn. Ik had hem al gehad en ik leg dat. En nu word ik deze weg dat merken en dan ga je dat vielleicht ook merken. Dankzij. Oké, als ik al zei, we weer aan weg naar Kussi Wiriachi. En nu zijn we hier grootspad ook al een Jaguar. Nu waren we door voorbij jou en dan waren we aan weg naar Kussi Wiriachi. En daar wilden we Pollo Alfredo, ja. Chicken Alfredo. So sei uns da. Dankeschön. Gracias. Da wird ihr wissen, was wir alles brocken. Hier haben wir ewig geblieben nicht geordert Heinafleisch. Was wir laatst von ewig geholt. Hier haben wir mit Käse fein gerieben, das sind hoher Käse und Parmesano, so ein Parmesan Cheese. Die können auch anderen Käse brocken, was ihr wollt. Und da haben wir mit reiche gebroedene Zippeln, wat je kan am Stuhl kijken, wer dat wil. En daar hebben we wat we namen Alfredo, dat is met de schmaunvaart. En wie dat niet kan am Stuhl kijken, dan merkt je niet net. Butter en schmaunt, tegenonder rieren, een beetje zout en peper, en een beetje zo'n Käse stitte maken, rieren, zo'n hoorden Käse. En dan heb je dat ook, maar dan merkt je schmaunvaart, schmeckt ook schijn. Hier hebben we wat pilsje, champignons, pilsje, mushrooms. En dan willen we dat ook maken. Hier hebben we nog een beetje zippeljocht. Dat ligt ook nog een beetje even. En hier hebben we een jalapeno. Die wordt ook nog ruischen. Dat ligt helemaal jalapenos. Hier hebben we frisse cilantro. Waar je wel dat je pericel. Hier hebben we onze noedelen. Pasta. Eens zit ligt een andere noedel voor pollo Alfredo. Maar wie wordt van der Sonne brokken zo. Nu willen we afhangen uit te maken. De ovenkast. Dankzij. Wat ik nog hard vergeten te zijn is, we worden nog een beetje Speck rijstbrood en dat ook nog maken. Dat schmeckt immer schijn rijst Speck is voor maken. Oké, here goes. Gewoon een beetje Speck rijstbrood. Ja, raakt de stof. Schön rekt immer schijn wanneer dit een beetje tocino, Speck en bacon bruinbroden. Fangt dan sehr schmackt verloren. Dat Speck, bacon, tocino. Wir setzen dat wo dat kerkt. Dan werden we onze noedelen hier nemen. En dan werden we die goed kerken. Blijf je horen van der sehr schijnen unkas aan. Oké, en Speck is rein. Schmack reich. Waar we dat hier uitnemen, waar we het vat hier alle uit hebben en dan waar we die pilsje een klein beetje durchbroeden. Check mal dat. Dat is zeer smak. Oké, vat hebben we alle uitgeschapt. Nu willen we die mushrooms, die pilsje, weer het licht en nog een beetje pilsje nemen. En dan een klein beetje bruinbroden. Ja, en nu wou we dat Heinafleisch hier nog een beetje neer. Dat is een klein beetje opwarmen. Die pilsje die hebben we nu zo smaak bruin. Dan werd het geblussen. Klein beetje opwarmen, maar dat andere alle goed is. En dan hebben we dat toeperen en dan hebben we eten. Zeer fijn. Ja, den Tag merkt man es hier. Eine Peperschau rein
Oh, kijk hem dat. Torreado, jalapeno. Ja, ik leid er eerst aan het rijden. Nu luigen we bloos nog wat de nudelen rijden zijn. Ik leid er zelf mee rijden. Weet maar wie wat het is. Oh ja. Mes rijden, en daar gaan we eten. Ja, nu kijk mal. Nu hebben we alles reisje brood en bruinje brood en wat immer dooraan fehlt. Nu kijk mal dat. En daar hebben we hier een kleine stripje voeder naar juiten. Ja, kijk mal dat. Dan wat we dan daar in de stand over deze nudelen hier neer. Kijk mal deze strome nudelen. Opa. Ik weet niet. Brok een andere nudelen voor zo'n stad, maar wie worden je dan zo'n stad van jou? Ik leg hem een beetje korstrig te zijn en een beetje anders te merken als wat mensen gewend zijn, zo wie ze hebben het gehouden, ze hebben het houden, maar ik leg er eens mal een beetje anders te doen. Ja, hier hebben we ons reisje brood met spaat, dat werden we hier opnemen. Ho, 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 ho. En dan, hier hebben we onze reisje Zeppelin, weer zo'n halfdele de maand, wat je dat als kort neer. Sonst die blijven, wat er wordt schijn smaken, dat de maand. Vang met nudelen en heinerfleisch aan en dan riegen dat er eiwaan schobelen, dat helpt zich. Raak, lekker. En dan wordt dan klein pestje, ik leg maar zeepeper, wordt dan beetje peper allebei in even. Man, over dit wordt was einfach. Zeige Scheißmarken. En nu zijn ik gemäß verbiestert. En nu hebben we hier wat Bananen Alfredo. Check mal dat. Nu hebben we hier met zo'n schmoonvat neer. Check mal dat. Ik word een beetje hekker draaien dat je er een beetje weg zijn kan. Ja, dat je weet zo klein dat ik er zo'n stop maken kan. En wanneer je schmoonvat hebt, ik heb moet je wezen voor schmoonvat te maken. Dan doe je schmoonvat te maken. Ja. Nu werden die schmoltversen en een beetje uitrieren. Zeer zacht, fijn uitrieren. Oh, ik ben zo maar, je kon dat rekken. Kijk maar dat. Ik kan vreemd. Ik word dan zeggen, die ze noemen als corny. Den man, den smaakt alles schijnt dat ze. Dan wordt ze den fair zijn. Die is zo tevreden, zo dankbaar. Voor den eten merken, dat gaat schijn. Dat hält sich gleich, was sie den Fair sagen, das schmeckt alles scheinen. Ich glaube, von denen, wo wir was lernen können. Du, nu kijk mal das. Das fängt einfach an, meist nur eten zu lassen. Nu werden wir bloß sehr sacht, ein bisschen durch prisseln. Ich glaube, wir wollen noch ein klein bisschen mehr so ein Alfredo Schmonfaten ab. Pape. Einmal 100 Pfund, nächstes Mal ein Cola-Strang. Aber nu kijk mal das. Yes. Nu war das hier loten ein paar Minuten bloß fein durchprüsseln. Genau. Und dann werden wir die Gardinen zu merken, dass der Oberstadt nicht was sein kann. Und dann werden wir uns die Schäd voll haben, und dann werden wir voll sein. Dann können wir die Gardinen aufmerken. Oh. Guck mal das. Heinerfleisch, ich habe besser nicht, was soll man Heinerfleisch merken, aber check mal das. Hier habe ich, was scheint gemerkt, gleich weg. Ich weiß wissen, weil das ist warm genug ist, das ist wieder ein Hahn. Da wollte ich noch wissen, was da noch übergeht. Dankeschön. Kann der wirklich nach Moltfesten ernst lieb ist, ja, gut da übergehen. Dan had je bloosloten van al je fancy, als je durchprisselen, simmeren, oder prisselen, oder ik weet niet wat ze dat naam. Wir setzen diese Seed hier von der, wo wir uns voll eten. Ich kann diese Werk, wo jeder bleiben, ich kann diese Werk meist 30 Kilometer zu Fuß gehen. Und nu dachte ich so, wo wir uns war am Bett. So ich lasse uns ein Bett beschenken, dann war am Bett schein eten. Bauen wir hier nach Wiesen, check mal das. Das ist hier so ein Sippeljöck, was ich kann am Stuhl kicken.
Dat am Kuffel nehmen. Dann bleibt das frisch, das was bei einem bisschen. Kijk, dat immer braucht man, die das fehlt. Ich glaube, nu zijn we uit zum Erschauen. Okay, nu wat je wiesen. Wir haben uns eine Schiefel reinmachen. Hier haben wir so ein bisschen Käse. Wir haben uns das ein bisschen dort über, kriegst du es dort. Und dann tun wir ein bisschen Cilantro über. Wer es leicht, wer nicht, braucht genau nicht. Und dann tun wir noch ein bisschen was von einem Zippelduck mit über. Du, guck mal dort. Oh. Dann hier haben wir Jalapeno. Die wel van jou ook. Je eet zijn en dat worden we dan ook. Doe, kijk maar dat. En dan willen we ons door een kofel, een lepel gaan zetten. En daar willen we ons reinmaken zum eten. Dankeschön. Okay. Lieve kijker en toehoorder. Dus ik immer zei, waar we dankbaar zijn dat God ons wat gezien heeft. En mij hebben van der wat gezien, die hebben hier een grote Schiefhal schein het eten. Dat we een beetje opgewarmd, maar ik wil niet zeggen. Dat wordt zeer schön schmecken. Eerst dat ik immer zei, dat we den Jalapeno begrijzen en dan een beetje van afbieten. Aber, da muss er sich messen mit das. Wow! Sehr schön. Na, wir haben das schmecken. Das erst, das wird zu merken. Weil einer kann irgendwas was merken von einer Fleisch, wo er immer geblieben hat. Nicht, dass bloß rumstehen haben. Beispiel. Sind das merken? Merkt ihr doch? Wollen einiges sagen? Da wo wir werden 2 Heiner backen, einen Luten, Eberluten, das nachher können sie ein Stück merken. Dort ist wirklich sehr schön. Ich hab die merken doch. Morgen war kleine Heindressat merken mit Heinderfleisch. Weil die da bloß wiesen, weil ihr han Heiner gebacken, bleibt alle sagen Heinderfleisch eber. Schau mal nicht das Beispiel. Dort geht irgendwas was von zu merken. Ach, Grund, ich will so 2 oder 3 reichen. Und da war dann mit so einem Fan Coca-Cola dort haben. Reicht mal das. Das hieß sich einmal schein. Oh. Sehr schein, schau. Noch Gottchen sehnen, merkt er doch. Selber Lothar. Und fein. Soy del mero Chihuahua, del mineral del Parral. Y escuchen este corrido que alegre vengo a cantar, qué bonito Chihuahua. Eres mi tierra norteña, india vestida de sol.